de grande te chiqui. Esta estima su cultura, ta un soting no grua. Mueve cu opi jeito, den arte de música. Un persona tan genial, ta multifuncional. Le porta una actriz que se me está producida. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Hey, sente televisão, pai, motivação, eu tenho informação, passivo, mas sabe, não é com ambição, que mostrar o serviço. Feliz Jamars, bombini umbia hamas, nós tem. A mim Gino, Antomitei para acompanhar turnos fiel followers na plataforma de Extra e também simplesmente Antonieta Abemehinta com outro programa interessantíssimo que nós temos preparado para vos não awe. Felizmente também na turnos gente não também que seguir nós na parte do mundo que você está quizás agora que está bom tarde também nós gente na Holanda na tour tem companhia de nós para se lançar que conosco para trazer awe na simplesmente Antonieta. Awe nós na Jamars, awe tá 25 de março de ano 2025, maneira bosança, maneira sempre nós tem awe para reemplaçar Antonieta, que tá eventjes bomesa, é isso costan de assim, tá beza, nós tem awe para nós pensiente mês hora, para outra o programa de simplesmente Antonieta. Lagami começar a recordar essa maneira tour Jamars e caso nós temos que recordar também riba Chanel Cas Flowers. Chonami que vamos aqui bonita arreglo que o Chanel Cas a preparar para nós. Maneira bastante mira aqui nós temos tremendo arreglo para qualquer ocasião que importar. Se é assim, vamos pronta recuperação of this porque corda rende de sua existência de bebida, porque agradece rende, pronta recuperação. Tipo de arreglo cada vez de novo. Chanel Cas Flower Shop Tesoro para nós tem algo diferente. Tem arreglo também hopi bonita, hopi colorido, fleurig. Basta com su zona bloom nan dinje su flor color heel combina que nang color corai também rose. Tudo isso aqui Chanel Cas Flower Shop tem para oferecer na abo qualquer ocasião que botem 868-8165 para dar lá bel e assim não também por complacer, vamos essa porta também, parte que eigenlijk nós outros gosta, Dilma Chaco, de parte de despedida, também Chanel Cas Flower Shop, está preparar algo especial para 868-8165, tá no número de telefone, Yamanang, para assim também, por assim ser querido contento, de dia na aqui que está binideiro, você também bem Páscoa de ressurreição também, vamos essa tal momento nang eigenlijk que botin ku corda riba outro Chanel Cas Flower Shop tá ajudar beaucoup essa aqui nós empreendendo também nós preparar programa nós invitado não tem ainda se esse não tem caso nós mesmo aí bom conversação com nosso público nós tem também riba nossa plataforma que por chama por app então riba e começa na boa comentário nang lo me volges aqui nang também intercambiar informação com você nossa esse man depois de eleição de ano 2025. Já o resultado está conhecido, kita quer ahora nos bem back, nós vamos elaborar com nosso invitado, se é que chega, se não, nós seguir acessar aqui nos meses. Nós vamos para corte comercial disso aqui no está back, de simplesmente Antonieta. Simplemente Antonieta. Un drama, un brillo, hobby creativo, hobby inspirativo y siempre está stabil. Un valente. Holanda, Papi di P, Michel Espírita complace. Gospel Concert, His Grace. Já sabe, 31 de maio próximo na Adventkerk na Dena. Adres, Robijnhorst 97. Portanalo abrir for di 6 horas. E concerto di 7 horas para mitad de Jesus. Artista nang invitado ta Welly Rodriguez, Eldrickson, Eugenio, Elgin Elias. E diretamente for di Corso. Vejanirari, Reinier Livro. Acompanhamento de live band junto com Jürgen La Cruz. E special guest pastor Curtis Maris. Host pa a noche aquilo ta Unstoppable Chef. Busca bucarte general de voorverkopen solamente 30 euro. Den regio Amsterdam y Almere mo llama Yaya Catalina 0643-720817 of Rotterdam y Den Haag. Isha Locomania na 0631-162441. Online riba Eventex.shop. Kaartje general plus também available para solamente 55 euro.
incluyendo comida y bebé. Para General Plus, o te llama 06 4103 1665 o 06 13 167872. Busca de Bopura, pues esa gran cita limitada. Já sabra 31 de mei, daarna gelota bendicionaco e gospel concert in Liesel Experience Grace. Curaçao Easy Services e companhia que tem para facilitar o turbo trabalho de boda. Nós tesoro para turbo documento não chega na destinação. Maneira mesteta. Curaçao Easy Services também tá curbo auto e do nabo todo serviço completo de aqui. Traga cita, busca bo auto, hibeker e receba bo back. Pues tu requisito que tem a ver com currency local e também cambio de número de auto. Pago de belasting na ontvanger e hopi mais. Para mais informação, por mandar-nos app na 525-0105 ou 528-5104 e por seguir-nos no Facebook e também Instagram para o número Curaçao Easy Services. Bombini aqui na Omnisilândia, caminho botaya diferente produto para bocas e mais para o undak. Aqui botaya diferente departamento. Departamento não popular de um imobiliário. Também botaya óptica com a cabri novo e também para o broma aqui na Omni botaya surtido variado. Dado caso você não tem força financeira na momento que você tem produto para financiar essa aqui, Omni está se bobida mais fácil. Aqui na Omni você aplicar para Easy Finance. Que você ter 2 últimos salários slip, carta de trabalho, ID válido e 2 pessoas de referência. Aparato de bocasa danha ou simplesmente porque mobiliário novo passe bocas bonita, aplicar para Easy Finance. Nada mais e paga pouco. Lo llega el momento que nos turtinco enfrente. El momento para que você querer na su último lugar de sosiego. El momento para planear, conmemorar y celebrar vida de un cuyano temas. El momento para lagar turcos de mandi señorial. 40 años sirviéndonos pueblo. Con hopi empatía y dedicación, cargando con responsabilidad para una bonita despedida. Señorial, para una despedida digno y lleno de amor. Simplemente Antonieta. Un drama, tu brillo, hopi creativo, hopi inspirativo y siempre estás stabil. Es valiente y inteligente, tiene amor para gente de grande chiquita, estima su cultura, só tem no crua. E nós está back, a maneira bastante nós tem programa interessante para mim que esse nós está guardando, nós invitado, nós compreendemos que está na caminha, nós temos o senhor Dirk Dreyer junto conosco, maneira permitir se mamba saúde lá conversar com Antonieta, ela permitir que está back esse man aqui, para que nós vamos fazer um análise de resultado para o que trata a eleição 2025. Para mim que esse me quer bom dia também feliz dia na Angelique van Anholt sim, ando com ela Quarton, Soraya Carolina também, tá em sintonia, feliz dia para vocês. Danke dia mais que bastante de sintonia de simplesmente Antonieta. Se man passar, já webs para mais exato, nós estamos também bastante para seguir essa aqui de plataforma de extra. Caminha nós a celebrar ano para o que trata o programa aqui de simplesmente Antonieta. Caminha que nós a celebrar com o público que sempre está presente aqui. Nós temos tiki semi-privado, nós não temos coisa pública que trende, nós invitamos a optar para todo o tempo a sostener o programa, diariamente ou semanalmente. Também contento para assinar a parte de público, uma foto maneira de dar um aporte diário no programa aqui, nós extendendo uma invitação, junto com os demais tem certo huizen que nós invitar grupo de damas que para assinar nós para celebrar junto com nós renan já o último tava tremenda celebração vamos estar bem caliente também de eleição que menture tava presente tava combinação ducha tarde e nós temos apresentação
de Leslie Voss, me digo, sabe, tremendo apresentação também de Leslie Voss, ora vou que tipo de artista na aqui, não? Da artista na que tem hope, aí mesmo me sala da chiquito, da tem de Leslie Voss junto com Tony Sherman, quizás, então tá muito incubisa, eigenlijk tá showman que me na que tá dando uma apresentação tremenda, que tá baile na público, tanta biba que público, então se nós se público também desfrutar, não cabe de outra maneira, então sempre com sua loucura não via mais, e via aquela opta para bem com Frailing também, for de Colômbia, maneira bastante Frailing já vira muito adoptivo, me digo bisa para Antonieta, você também conhece aqui, cada momento que é por uma atividade para celebrar algo, então é bem aqui também. Não estava é caso que ela vem com Frailing também para celebrar junto conosco, albe alta para uma celebração futura, nós temos um danke também na turco, que está presente, um danke na turestanco, e de of outra maneira, tá dando um aporte tanto aqui na Exa, nas plataformas, todos os colegas na que tá diariamente, traz de câmera, você não está mirando na turbia, você não tem na turbia, ora Antonieta da Morsco, não, nós estamos também contento, no estúdio contento, mas não você vai e não está caminhando com eigenlijk, nós está gravando parte de público, então, inang Antonieta também está agradecido ela de vigilante que está abrindo porta para nós turno de novo para assim nós fazer a gravação de nosso programa que nós temos exitosamente. Na cada de invitados, que cada vez está dando na mesa disponível, por uma maneira bastante não está fácil, hopi bia, para ter coragem, para vir dilante, para papia conta boa história para assim na aqui na nossa audiência também por sa eigenlijk de que se trata de que como está passando, maneira uma vista sempre se bono papia, hopi bia, hopi hen, não está sa caminha na por cana, hopi bia, ora bo papia botar a solução para o problema, então está aqui te caso hopi bia, que nós está nós com caso não hopi difícil, timbia não acercar nos para conta nós, timbia não que bine, timbia não que bine delante pantalla, pero mambene mas explica, ora com mais ainda sabe o problema, mais ligue quizás botar a solução para o hobby bia tem ainda também que tá identificar na mesma o problema aqui então ele não também tá dando na aporte a também tá dando ei não nós pode kiko mas kiko vou por assim tal que me tá consejo não que botar sempre vai também dar aqui no psicólogo Vivian que tem sempre para guia e programa e tipo do nosso conselho não hobby bia também toda vítima na programa tá se você passa de uma sessão se que Vivian para assim também por ganhar mais tranquilidade, mais uma solução para não problema. Que mentura aqui nós que agradecer você Antur, nós que agradecer também tudo nós ainda que diariamente tá seguindo nós através de nossa plataforma de Extra. Me digo manda felizmente também para Mônica Simmons que tá seguindo nós Pop Parcial, você Antur também, ela Quarton, você Antur também. Oyente na followers na ku lovers também na turista bisa ku diariamente tur chamar stay para assim na basam por favor e programa aqui me te quero tá na seu lugar também ku nos cinco agradecer tour de of outra maneira ku baiega também tem mais plan para futuro agora que nós sabemos para trazer season novo coisa nova também vindo na caminho queda pendente para sombra também bem tema na interessante que nós temos preparar para ambos também tem certo cambio na chiquito que bota mira aqui agora vamos ora botar um programa botar com assim por exemplo inovação bom porque da ribe mesmo coisa botar que trazer algum cambio na coisa porque da agradável para e vista também de estar com o work personal também que tá bini e mira nós também tem cambio não nós também tem tema não que nós também tem com nebo mas nós também que purba que mais tanto que é tabu e assim abo também sabe lo qual ang está passando de nossa comunidade com hopi bia não tem stool para vir dilante of hopi bia e renya na kita biba den comunidade minha do que não que sair dilante não que papia não que conta a dia tem outro fenômeno também riba media social que ora bobini que bobo papia de bo problema bota hanhabo com renda tá quebrado, renda tá batido, renda tá bulibo, dentro cosco borracha, se tá bom, of malo, que renda para e trás tang, que tem que mostrar desde sempre vai, riba você também bem, é passado,
of o qual que bota base com ele de não vista não tá bom então não tá por ba moda debate quebra of lo que vai passar den sempre não tem que rusga a mim também sa ao aqui com ele pode de na vida aqui que vou passar den não larga a tem que rusga e persona aqui se não larga para edir com su karma se tá algo mal lá se não se algo que está correto de vista de Deus cada gente eigenlijk al final digo de uma consideração de ser criador cada gente digo se arriba na umbral cada gente tem que dir manhã com os que no futuro bom dia também para Nano Peter feliz dia para Nano Turcos bom feliz mês para Pabo e mendi essa aqui não eigenlijk lo qual não conheço dir com o hobby gente não que bem de lá por motivo cozinhar está wak Kiko passa não trabalha conosco a veces nosso trabalho duro também arriba nossa plataforma para trazer coisas contundentes, coisas que está ao caso, então quebra com o medo, so hoje em dia que o borrache não está assim toch burla, então essa aqui não é menos também quebra com nós vai ter tema não também, quando conscientizar cada gente de parte aqui para no momento que o borrache vai ter situação assim aqui também, compadir com ele, essa aqui também tu é uma coisa que o hobby bia gente não sabe compadir hobby bia com certo problema não com certo emocional então hobby bia essa aqui não tá dica caminho com gente tá por para se danho after que da escondi eta 13 manhã com os que eta que oprimir sua mesa da vira depressão eta que deprimir então eu hobby bia é problema tá vira mais grande mas botar já vou comportar saúde mental que tabira issue que depois que botin que vai dir com ele ou bem botar com gente não que tá traidor ou bem não sabe que tá passa gente que quizás tá traidor pero hobby bem a situação na vida que tá ribabu que não tem solução pe então ora botar que com coisa one tapa den botar hanhabu timbia com situação não que você comete algo você faz algo bom mesmo nós até aqui como não tá desejar essa aqui, pero botar já uma situação que o hobby bia bom mês não tá bom mês. Então o hobby bia também problema de saúde mental para abo que depois botar vai entrar portar em paz, often bia den capriles, often bia botar que vai na mão de especialista na que botar já botar que conseguir manhã que just que tá dir que problema cura medo. Então esse também tá riba boa família não tá me den pensamento que essa aqui não tá bom para só que vai dir também cubo problema de uma maneira de que mais severo. Você hobby bia nos conselho tá papi bo problema acercar gente não tem hobby instância agora que nem mais sabia passar capa. Cubo por ajuda, cu por sale. Se não que chega ser com instância, boti sempre vai bom, mas tem de confiança assim. Cubo por chega bisa, ei tal coisa passando, ei, me seria tal coisa. Saludo também para a senhora Ingrid Cusford de Aruba, não sei de Aruba também, da sintonia de nós, danke também, na Boston, danke para Boston, sintonia na Aruba. Saludo para Said Elaje, Said também, Turcos Bom Pabo, Gino, bom dia Pabo, e para Antonieta, Tamalu eta, saludos for Den Haag, Holanda, de parte Richard, não, Antonieta não Tamalu, só na esse aqui, etapa Tamalu, sim. Si mapasa com gripe, 12 mamasa para ela bini back, para lo que está passando tá com ediana aqui de mês tem par de bichito que tá afo, anto etigo dedicar ticket também não, pero sempre vai nós tem não sei nem mitei para me por pension, desse hora quizás eu me tá pension, manhã ele tá back, depende também su coisa de assim, por exemplo vamos pensar, timbia também botar cumprir com certo obrigação não que botin, anto ele botin com do espaço na essa aqui. Saludo também para Alta Gracia, Virginie, milhões de beijos também, Turcos Bom, Marilva Belderdijk, também feliz mês para vocês. E te quero estar momento também que nós também seguir com o nosso programa, assim, mas nós sabemos que nós temos invitado junto conosco, e te quero nós vai passar por uma pausa, para assim nós está back. Nós também hora com nós invitado que já está cerca nós aqui nós vai criar espaço para nós vai conversar com o senhor Deg Dreyer sobre o tópico de eleição 2025 nós vai fazer análise e vai resultado. Diz aqui me também simplesmente Antonieta. Simplemente Antonieta, un drama, tu brillo, hobby creativo,
es valiente. Ulanda, Papi di Pe, Initial Espírita Complace, Gospel Concert, Yes Grace. Já sabe, 31 de maio próximo na Adventkerk na Dena, adres Robin Horst 97. Portanalo da for di 6 horas. E o concerto di 7 horas para mitad de Jesus. Artista nang invitado ta Welly Rodriguez, Eldrickson, Eugenio Eugenio, Elgin Elias. E diretamente por di Corso. Vejanirari, Reinier Livro. Acompanhamento de live band junto com Jurgen La Cruz. E special guest pastor Curtis Maris. Host pa a noche aquilo ta Unstoppable Chef. Busca o kaartje general den voorverkopen solamente 30 euro. Den regio Amsterdam e Almere mo llama Yaya Catalina 0643720817 of Rotterdam e Den Haag. Isha Locomania na 0631162441. Online riba Eventex.shop. Kaartje general plus também available por solamente 55 euro. Incluyendo comida e coi bebê. Para General Plus, pode chamar 0641031665 ou 0613167872. Busca de Bopura, você essa cita limitada. Já sabe, 31 de maio, Den Haag luta bem visionaco e Gospel Concert de Lisa Lesbi. Yes, Grace. Curaçao Easy Services e companhia que tem para facilitar o turbo trabalho de boda. Nós tesoro para turbo documento não chega na destinação. Maneira mesteta. Curaçao Easy Services também está curbo auto e do nabo todo serviço completo de aqui. Traga cita, busca bo auto, hibeker e receba bo back. Pues tu requisito que tem a ver com currency local e também cambio de número de auto. Pago de belasting na ontvanger e hopi mais. Para mais informação, por mandar-nos app na 525-0105 ou 528-5104. E por seguir-nos no Facebook e também Instagram para o número Curaçao Easy Services. Bombini aqui na Omnisilândia, caminho botaia diferente produto, pabocas e mais paudi undak. Aqui botaia diferente departamento, departamento não popular de seu imobiliário, também botaia óptica com a cabri novo e também para o bromana. Aqui na Omni botaia surtido variado. Dado caso você tem força financeira na momento que você tem produto para financiar essa aqui, Omni está se bobida mais fácil. Aqui na Omni você aplicar para Easy Finance, que você ter 2 últimos salários slip, carta de trabalho, ID válido e 2 pessoas de referência. Aparato de bocaça danha ou simplesmente porque mobiliário novo passe bocaça bonita, aplicar para Easy Finance. Nada mais e paga pouco a pouco. Lo llega el momento que nos turtinco enfrente. El momento para que você querer na su último lugar de sosiego. El momento para planear, conmemorar y celebrar vida de Jesús que ya no tem más. El momento para lagar turcos de mandi señorial. 40 años sirviéndonos pueblo, con hopi empatía y dedicación, cargando con responsabilidad para una bonita despedida. Señorial, para una despedida digno y lleno de amor. Simplemente Antonieta. Un drama, tu brillo, hobby creativo, hobby inspirativo y siempre estás stabil. Es valiente y inteligente, tiene amor para gente de grande y chiquita, estima su cultura. Curaçao Easy Services. Nós está back, nós stay. Dia mais, nós stay andem simplesmente Antonieta. Maneira nós sabemos no início do nosso programa, nós temos tema sumamente interessante que é dia na kita tópico de discussão de todo caminho que o Bobira, que a eleição 2025 e também seu resultado. Maneira bastante mira que está conhecido acaba de publicar nossa site aberta na noite quem está batendo partido de mais grande e diferente voto na cultura cada partido e também já domingo na publicar quatro batendo partido na voto na personal e quantidade de voto na Dek junto conosco maneira bastante sempre dek do nosso aporte dek goedemorgen welkom bij ons. Dek maneira bastante meneer holandês que tem hopi tempo biba na Curaçao e tá comprando de papiamento estou trabalhando se combinação agora que de holandês e papiamento e assim nós volgers também
por sintinang nakas kunos abe mehinta. Meneer Dick, zoals u het ziet, het resultaat van het verkiezingen van aanstaande vrijdag is bekend. En hoe ziet het uit voor jou? Ja. Het concept. No, está sumamente grande. Mhm. Victoria di MFK. Correcto. Nos expectai. We hebben het verwacht. Er zijn Ja. in de peilingen ook trouwens een grotere voorsprong zelfs voorspeld. 67%. Ja. Dat is 55 geworden. Desalniettemin is dat natuurlijk, ja, unbelievable. Yes. Unbelievable voor Curaçao. En Yes. de bevolking van Curaçao... sorry. Yes. De bevolking van Curaçao... Mhm. Ascoge, ja, é partido mais popular. Ja. Não quer a população, não quer a MFK, está a solucionar een problema. Zo te zien wel, Pasombra. Daarvoor kies je. Ja. Althans, niet iedereen kiest op dezelfde manier. Ja. Maar we moeten de MFK feliciteren met dit resultaat. Oké. En 4 jaar lang kan niemand meer de schuld krijgen behalve MFK. Ja. Van wat er gaat gebeuren. Dat Oké. geeft een enorme verantwoordelijkheid. Ja. Er is responsabiliteit. Op grande. Ja, hoopie grande. En dan ze zullen het moeten weten dat dat zo is. Ja. En ik denk dat Pisas dat wel begrijpt. Ja. Of andere leden in de partij die verantwoordelijkheid ook voelen, dat weet ik niet. Oké, denk je dat deze partij het kan met die verantwoordelijkheid? Nou, het Want probleem... het is eigenlijk in nota algo normaal. Het is vele jaren geleden had je een zo'n grote partij met 13 zetels alleen. In de Nederlandse Antillen was Ja. dat de Democratische Partij in 1967. Ja, Dat kabinet heeft het 2 jaar volgehouden. En toen Oké. kwam 30 mei 1969. ja, oké. Dus we kennen het vanuit onze gezamenlijke geschiedenis van de Antillen. Kennen we Oké. het? Dus het was eerder van de geschiedenis, het was eigenlijk voor de Nederlandse Antillen, niet voor Ja, Curaçao niet alleen. voor Curaçao. Curaçao Oké. heeft natuurlijk maar vanaf 2010 kabinetten Ja, gekend. ja, ja, ja. En ja, de overwinning van de MFK in de election die 2021, Juist, estava hopi grande. ja. E agora, ze hebben zichzelf verbeterd. En Oké. met dit resultaat. Ja, gefeliciteerd. Agora, Dick, ita algo sano pa un país, pa un partido so gobernar? Botaya? Met de kern naar een democratie. Het is belangrijk dat we macht hebben en tegenmacht. Oké, En in die balans kan een land geregeerd worden. Het gevaar van een partij die zo groot is Ja. dat ze hun eigen programma ja? gaan uitvoeren zonder rekening te houden met 45% van de bevolking. Ja, dat is het eigenlijk. Die niet gekozen heeft. Oké, En democratie is 50+1, dus laten we duidelijk zijn. Het Ja. volk heeft aan meerderheid gezegd, mhm. we willen dat MFK de problemen van ons gaat oplossen. Maar 45% is niet weggeschreven. Gilmar Pisas is ook de premier van die 45%. Ja, En dus geeft dat ook een verantwoordelijkheid om juist in een democratie... weet je, democratie gaat over hoe geef je stem aan de minderheid. oké. Je Ja, voert jouw ja. programma uit en Eigenlijk wel. hoe zorg je dat de minderheid ook bij je land hoort en ook gehoord wordt. Niet in een beslissende factor, want jij hebt 50+1. Ja, oké. Maar die balans is delicaat. En ik denk als jij vraagt van is het Sunu, is het gezond? Ja, Ik denk dat het niet gezond is. Ja, maar, oké. alles hangt af van hoe MFK haar verantwoordelijkheid neemt. oké. Als zij zich als Gilmar zich als een premier voor alle Curaçaoënaars opstelt en zegt, oké, ik wil die kant op, maar ik weet dat mensen ook die kant op willen, hoe ga ik daar rekening mee houden? Dan is het geen probleem. Maar de geschiedenis toont ook aan dat als je de macht hebt, en zeker op Curaçao, die gebouwd is op een koloniaal systeem en op slavernij, daarin is macht. We hebben het van de Nederlanders geleerd, Oké, hoe we met macht moeten omgaan. oké. En het zit een beetje in ons DNA om geen rekening te houden met de ander. Ja, We nemen verantwoordelijkheid voor onszelf. juist, oké. Dat zegt de kiezer in wezen ook. Ik kies voor mezelf. En dat is op zich helemaal geen probleem. Oké, Maar als je regeert,
gaat het niet alleen maar om jezelf. Het gaat om iedereen. Pik Pisas is premier van iedereen. En dat schept een enorme verantwoordelijkheid, want je zult wel eens moeten bedenken, oké, ik wil wel dit, maar het is belangrijk dat andere mensen ook meedoen. Ja. Stel je voor dat 45% niet meer meedoet de komende 4 jaar. Ja, dat is Omdat ze zich niet gehoord voelen. Ja. Kijk, de geschiedenis in de Nederlandse Antillen hebben geleerd dat in 1993 is het ook gebeurd. Oké. 1997 de tweede keer. En allebei de keren zijn die kabinetten, hebben het niet lang uitgehouden. Oké. Daar kunnen we straks over praten, wat dan die factoren zijn waardoor zo'n kabinet het moeilijk gaat krijgen. Ja. Maar we zitten nu in een overwinningsroes van de MFK. Sylvania heeft gezegd, ik eer mijn leider. Ja, het is wel bekend. En hij heeft ook gezegd dat hij 2 ministeries wou. Dus Ja, dat vind ik heel bedenkelijk. Is het ministersbaan dan zo licht dat je makkelijk 2 of 3 ministeries kan doen? Ja, dat is blijkbaar, want ze heeft het al gedaan. Ja, maar Dus dit 2 heeft te ministeries. maken met Dus macht. Maar ik wil jij bent een journalist. Heb je gezien dat er een probleem had opgelost met alle 2 ministeries? Nee, ik denk dat Sylvania is een doortastende minister geweest. Hij heeft gezorgd voor de belastingopbrengst te verhogen. Ja. Heel belangrijk om op die manier ook niet afhankelijk meer te zijn van Nederland. Oké. Ik denk dat dat een hele goede set is geweest. Oké. Het kan beter, maar geef hem tempo. Het adretje kost. Zie. Maar er is nog steeds een loket bij de Belastingdienst, waar als jij vriendje bent en je hebt veel schulden, kun je nog steeds langzij. ZOAP heeft gezegd dat dat loket bestond. De verantwoordelijke directeur is Trona. Ja? Trona zit nog steeds op zijn plek. Oké. Je hebt dus rijke mensen, vriendjes van de politiek, heb je ongezien hun belasting weggehaald. En dan blijf je op je stoel zitten. Dat geeft geen vertrouwen voor de toekomst. En dat geeft wat mij betreft ook geen vertrouwen voor de integriteit van de minister. Die dus kennelijk, of hij moet gaan uitleggen aan het volk dat het heel ingewikkeld is om dit probleem op te lossen. En dan moet hij dat ook echt uitleggen. Dan kunnen we altijd zeggen, we begrijpen het probleem en je hebt 4 jaar of 8 jaar nodig om het op te lossen. Maar hij communiceert er niet over. Oké, Dick, eventjes de minuutjes. Ik ga eventjes voor een volger hier, die iets heeft geschreven hier. En ik ga het in het papiermens doen. Miketa hoop ik duidelijk, Pablo Senora Geraldine Meulens. Si bo comprender nos bom e ideologia di programa aqui awe, nós também analisar tocante di resultado di election. En lo qual como meneer Dick Dreyer está haciendo en el momento nan aqui, está bezig te doen informação que cota e consequência nan of course a passado em passado ora partido só por governar. Ni a mim, ni senhor Dick Dreyer não está contra de nenhum resultado, não está contento, pois agora que nem mais que não está contra, não pode fazer nada mais, que ao contrário, não está contento, mas solamente não está a analisar. Apenas só começar, então me que hobby bia, ainda tem que escuta, por meio que você kibi tipo de coisa assim aqui. Nós aqui não tem patilda nenhuma, nós aqui não tem musa de deriva nenhuma, é sempre maneira tá, que nós está bezig agora aqui para bisa bosnan que está evor e nadeel, ora que partido só tem que vai dirigir Corsau. Então nós temos que cessar tempo para por manejar para nós bisa que ela hasie. Bom, nós estamos criticando nenhum. Então esse é me que bata hope duidelijk. Ora você não skibikos. Aqui não tá pensando nós stay aqui não. Mas nós corrigir, então nós estamos aceitar nenhum gente que está bem tilda nós. Que nós está bisa, que nós está bariba MFK Sulomba, nós subir MFK Sulomba, nenhum partido. So, aqui não se agora aqui, nós está eleição atrás de Lomba, nós não tem ver nada que seja. Qual que nós está a citar? Analisar eleição. Mesmo coisa que nós começamos aqui com MFK, nós está passando todos 8 partidos não, e a assinatura gente tem algo para sim a fornecer. Então lá para leste, nós temos sim a escuta, analisar o prometo que nós usamos nosso comentário.
Bom, é sei eigenlijk meteen die bisa. New hende no quer que nada bisquibi coisa aqui na com a meta lá que ele passa. Você se não tem caso a dia. Se nós fazemos coisa, nós está para pé. Pero no momento na aqui, nós está bezig te analisar in het algemeen. Meneer Dirk Draaier, um jornalista, periodista, e não tão político. A mim tampouco não tão político, nem me interessa ver político. Pero normalmente, nós temos aqui na o programa aqui está para abrir para toda gente, está dando informação na toda gente, então isso aqui também, nós é importante que nós temos que compartilhar com os followers na eigenlijk. E exact, ita faz semana passada, Antonieta pone que o Dirk Draaier está bem, para dar uma análise com que tá, para quem que estava tá, Dirk Draaier tem uma invitação for de semana passada, que a está bem, que não está para MFK, não está para PMP, não está para PAR, não está para MANP, não está para nenhum casaca assento, ela bem para assistir sua análise. E batendo de papia, me sabe botar como de holandês, ela assa explica que o dem passado que eu ik voor e nadeel que me nós seguir. Mag ik er wat op zeggen? Ja, tuurlijk. Ik heb deze verkiezing niet gestemd. Oké. Ik moet van mijn vader altijd stemmen. Oké. Want het is democratie en je moet je burgerplicht vervullen. Maar ik heb besloten om het niet te doen. Oké. Omdat ik als toeschouwer, journalist, vind dat ik geen voorkeur moet uitspreken voor welke politieke partij dan ook. Oké. Dat is 1. Het tweede is, ik heb de reactie niet gelezen, maar als ik jouw reactie begrijp, heeft men moeite met de analyse die ik maak. Daar kan ik op zeggen dat mijn analyse is een analyse van kritisch volgen. En juist in deze tijd waarbij één partij de macht heeft, is het zaak voor ons journaaien, voor de journalisten op Curaçao, om op te letten of de macht die gegeven is aan deze ene partij ook op een juiste manier gebruikt wordt. Want juist met een situatie waarbij je maar één partij hebt, waarin het parlement alles kan weggestemd worden door de MFK, is het zaak dat we alert blijven dat de MFK de macht die zij krijgt op een goede manier gebruikt. En als de MFK of als kijkers kritiek niet begrijpen of dat niet willen, dan is dat een voorbode van iets veel slechters. Dus ik zou zeggen aan de luisteraars die kijken, probeer te beseffen dat door kritiek houden we ons scherp en zorgen we dat de MFK haar macht op een juiste manier uitoefent. Dus geef die vrijheid aan die ander. Basta die kon een Dirk Draaier, er zijn mensen die zeggen, ik leef niet van politiek. Je leeft niet van politiek, maar politiek is afhankelijk van die land waar je woont. Want als je politica die e país está bij bom, está afetado também. Se não tem bom governação, está afetado também. Você compreende? Antônio Manhanco Joski, mesmo na Ranguta Skibi, aqui voor de volgers hier, die zeggen, we moeten niet nog stuk batie MFK. Luister, als morgen MFK 1 fout doet, dan zal je zien. Ja. Ze komen de... Want dat is de verantwoordelijkheid. Juist. Maar je wilt MFK niet slaan. Nee. Je wil ze geen pijn doen. Wat je wil is ze bij de les houden. Want als je de macht hebt en je hoeft geen rekening te houden met anderen. Ja. Want dat is de situatie nu. Dan is dat een enorme verantwoordelijkheid. Want die ander, die 45%, die bestaan wel. En die leven ook op Curaçao. Zijn ook Judy Curaçao. Wensen ook de bienestar die nos país y de nos pueblo. Anto, ja, probeer de kritiek te begrijpen en probeer wel in die kritiek reëel te blijven. En in dit geval ook te zeggen, MFK heeft de verkiezingen gewonnen. En ik hoop dat zij het beste van het land maken. Ja. En misschien dat we vrijdag met z'n allen kunnen bidden als de MFK in de kerk dank zegt. Ja. Want we hebben elkaar nodig. Ja. En het is ela prova também que 4 anos largo ela faz bom trabalho e tá pensei door die zijn bom trabalho pueblo vai escolher. Dat is het eigenlijk. Dat is wat hij dus se na nota bata bom também pueblo não la gana bien en maioria então você maneira bisa de 55% pero batin 45% também que não vota para. Pero ja, ba mira paso gente tá papia hopi costa que nana. En als je het nog verder uitbreidt. Ja. We zijn met 150.000 mensen op het eiland. 111.000 mensen mochten stemmen. Ja. Daarvan heeft 55%, dat is dus eigenlijk 38% van de bevolking, heeft de MFK gekozen. Ja.
Zo werkt onze democratie. Dit is geen kritiekpunt op de overwinning van de MFK. Nou, Maar als je zegt van dat is de waarheid. wij zijn er voor heel Curaçao, dat is niet waar. Je hebt 38% van alle mensen achter je en dat is de meerderheid. Ook al lijkt dat niet de meerderheid. En die verantwoordelijkheid draag je voor alle andere 150.000 mensen, min 40.000 stemmers. Voor al die anderen draag je een verantwoordelijkheid om Curaçao omhoog te tillen. En dat is wat we allemaal willen. Ja. Oké, meneer Michelangelo André Ignacio Rodriguez, ora e 45% mesra vai vota para nantar metin di bisa e abrir na boca. Ok, la gami explicava o portabo não a compreender, e lo qual que dicta papel de 45%, ta e hene nanku por a vota, e 110.000 hende nanku por a vota, e for di nang, ta 76.000 abai vota. Então, de 76.000 e 45% não a vota MFK, então 55% a vota MFK. Que me esse não se igual, que me é lo qual que nós estamos aprendendo de agora que tá errando na que a vai votar que tá 55% e 76.000 a vota. 40.000. 40.000 e pico gente e com a vota MFK, ante 45.000 e 45% sobra e com 30 e pico mil ongeveer não a vota MFK. E gente não vai votar. Tá uno, a maneira de Dreyer acaba de explicar agora aqui, changes 1 milhão só por voto de total de 150.000 que nós população tá. Que me atrobe boti gap de gente não vai votar, que quizás não tá bisa nada, of não bisa porta na nós não identificar para votar com partido só tá tinha na cabeça mi que não sabe quem não tem que votar anto botin esnang também com a vota blanco botin esnang também com o voto não tá vota gelda pois bota papel com ele não tá se toca lo qual que não tá bom anto botin esnang também com não por votar que tá biba aqui não que quizás tem na opinião para não por votar pois quizás não está inscrito aqui não tem nacionalidade pois mas para votar bom mas está inscrito na Curaçao com nationaliteit Hollandisch. Daarom mogen 150.000 Curaçaoënaars in Nederland niet stemmen. Omdat ze hier niet staan ingeschreven. Ja. De helft van onze bevolking woont Ayabandanang nog. Ja. Naar Hollanda. Juist. Maar dat zijn de regels die we hebben afgesproken. Dus dat heb je te accepteren. En de regel dat 50+1 onze democratie de macht geeft, heb je ook te accepteren. Oké. Irene Matilda, elo qual que meneer Dick Dreyer avisa, não tem nada de a ver com nós avisa. Chabierne wors, tem papia que também tem missa, que MFK também missa, tá na mesa a pone, que men também se não avisa que não também missa. Então nós avisa que não tem que vai missa, pois nós não tem para avisa nada que não tem que hasi. Que men ave mita hack hopi skerpi, riba itu que tipo de comment você tá doendo, pois amin muito bom, visa basa nós tudo para que não para tomar. Oké, agora Dick Dreyer, babisa que in het geschiedenis van het die Nederlandse Antillen, dat hij partido na ano 93, sigumi, no 97, dat hij eigenlijk is partido só, então que passa que ele não houve vol. Die nossa explicação, que porta e coisa eigenlijk, que porta também mês. Hoe bedoel je dat? Wacht even. Je hebt toch gezegd dat eerder in de geschiedenis van Curaçao dat er één partij, of van Nederlandse Antillen, dat er één partij alle zitting had. In 1997 was dat de Democratische Partij. Ja, Democratische, oké. En eigenlijk was er een probleem mis dat het partij het niet haalde, toch? Ja. Wat is eigenlijk... Kijk, het probleem met een grote partij... Normaal moet je met een coalitie zeggen, ik doe water bij de wijn, want zoals de vorige keer, de Nationaal moest met MFK samen regeren. Dat betekent dat je elkaar in evenwicht moet houden. Dat is uiteindelijk niet gelukt, want in augustus vorig jaar is de PNP uitgestapt, omdat MFK vond dat de vragen van OSEPA en van Mercelina te kritisch waren en geen steun gaven aan het kabinet. Maar als je een partij hebt in je regering met wie je rekening moet houden, dan zorg je met elkaar dat je in balans blijft, zodat de regering door kan gaan. Okay. Wat krijg je met een partij die in zijn eentje regeert? Die hoeft in het parlement geen rekening te houden met MANPIN, met PNP, met PAR. Het zijn ook 4 partijen maar, hè? Dat is heel weinig. Ja, oké. Maar daar hoeven ze geen rekening mee te houden. Met wie ze nu rekening moeten gaan houden is met zichzelf. Oh ja, oké. Want de nummers 1 tot en met 9
of 1 tot en met 8, het ligt eraan wat Sylvania wil, hè, hoeveel ministeries die wil, die gaan minister worden. Dat betekent dat nummer 9 tot en met 22, Ja. die gaan de staat in. Op plaats 22, ik weet niet wie daar staat, maar die lagere plaatsen zijn niet voor niets lagere plaatsen. Dat zijn niet de hoofdstukken van MFK, van de politiek. Dat zijn mensen die iets lager staan. Oké. Die krijgen nu een enorme macht. Ja. Natuurlijk, 13 is een comfortabele voorsprong. Ja. Hè? Oké. Maar 3 mensen eraf en je kabinet valt. Dus MFK moet enorm zorgen dat ze de mensen die lager op de lijst stonden, dat die tevreden worden gehouden en dat die een zekere invloed mogen houden Oké. in de politiek. Dat is lastig, want we hebben deze regeerperiode gezien dat er geen kritische oppositie was van de MFK zelf ten opzichte van de regering. Oké. Wel van PNP, Ja. en de prijs was dat ze de politiek uitgingen. Juist. En nu moet MFK zorgen dat van die mensen die lager op de lijst staan, dat die tevreden worden gehouden, zodat ze niet opstappen. En wat gebeurde er in 1997, of eigenlijk 1967? 2 jaar later waren al die politici die lager op de lijst stonden, die waren, en in de Statenkamer, dat waren eilandjes aan het worden die hun eigen macht hadden. Oké. En zich niet meer wilden conformeren aan de partij. Ja. En die partij, dat zijn die ministers die eigen beleid uitvoeren, die zich daarin niet meer gesteund voelden. Oké. En toen viel de Staten uiteen. Datzelfde risico heeft MFK nu ook. Oké. De eerste maanden zal prima gaan. Ja. Oké. Maar als deze regering zich niets gelegen laat aan het parlement, wat een beetje de pijn is van onze democratie. Het parlement is veel minder belangrijk dan de regering, terwijl wij het parlement kiezen als volk. Dat gaat een enorm risico vormen. En als MFK dat niet weet te managen, dan hebben we over 2 jaar zo parlementsleden van de MFK die opstappen. Dus de grootste vijand voor de MFK zijn de eigen mensen. Oké. Laten we eigenlijk doorheen elke partij. De tweede grote partij was PNP. Ja. Hoe ziet de PNP in jouw concept na de verkiezingen van... Nou ja, de PNP die heeft natuurlijk wel haar machtsbasis behouden. Ja? Of dat met dezelfde kiezers is, weet ik niet. Ik heb de indruk Ja? dat behalve stemmers die echt naar de MFK over zijn gegaan, Ja? en dat zijn er natuurlijk, we hadden 8 jaar geleden Ja? hadden we 18.000 stemmers voor de PAR. Waar zijn die stemmers? Ja. Waar zijn die Natuurlijk. stemmers? Ja. Die zijn overgestapt naar de MFK. Nou, MFK. Kom ik zo direct op, want ik heb heel veel van hen gesproken. Oké. Maar de PNP was eigenlijk de partij, we hebben dat vorige keer met Antoinette ook gezien, eigenlijk de partij die door mensen is gebruikt om strategisch tegen MFK te stemmen. Oké. Een heleboel mensen waren ongerust over de enorme voorsprong in de peilingen en hebben gezegd, oké, ik ben PAR, maar de PAR was in de peilingen laag ingeschat. oké. Laat mij PNP stemmen, want Oké. de PNP gaat nog goed in de peilingen. Oké. Dus ik denk dat PNP een groot deel van haar consolidatie van wat ze hebben behouden, te danken hebben aan PAR-stemmers, bijvoorbeeld. Ga ik even terug naar MFK. Ja? Ik sprak gisteren op straat een ondernemer, een Nederlander aan. Oké. Kijk, Nederlanders zijn niet per definitie fan van de MFK. Ja. Dat heeft met de geschiedenis van de partij te maken. Met Ja. schotten, Ja. 4 mensen die gearresteerd zijn. Ja, die, natuurlijk. Ja. dat voelt niet goed bij heel veel Nederlanders. Oké. Maar Nederlanders, hun loyaliteit ligt in de portemonnee. Ja, Altijd. natuurlijk. Altijd, ja. Niet in hun bedweterige idee van wat integriteit is. En deze ondernemer zei tegen mij, ik ben projectontwikkelaar. En ik begon een beetje te lachen. Ik zei, dan weet ik wel wat je gestemd hebt. Ja. En hij zei, ja, dat klopt. Ik heb MFK gestemd. Ja, tuurlijk. En dat is wat Pisas bedoelde met heel veel Nederlanders hebben mij ondersteund. Want weet je, de bureaucratie op Curaçao is uitdagend. En wil je hier zaken doen, dan moet je door een heleboel red tape. En Oké. het lastige daarvan is, of het mooie daarvan is dat MFK veel meer is van de relatie dan van de regel. Dus voor heel veel ondernemers, en dat zien we aan de grote bouwprojecten hier op Curaçao, heel veel ondernemers vinden het fijn
om met MFK zaken te doen. MFK staat open voor investeerders. MFK staat open voor economische ontwikkeling. Ja, tuurlijk. Zonder de regels van de overheid. En deze man zei ook van ja, het is misschien niet meteen mijn beste partij qua integriteit, maar het is wel de partij met wie ik mijn werk kan doen en ik mijn deel aan de economie kan bijdragen. Dus heel veel winst van de MFK zit er gewoon in dat je met MFK iets kan regelen. Oké. Zonder door al die bureaucratie te moeten. Oké. Dat is de perceptie van heel veel kiezers. En dat is ook de reden waarom heel veel kiezers die veel geld hebben, Oké. hebben gezegd wij gaan nu voor MFK en niet meer voor PAR. Ja, oké. Nadat PMW gaan we over naar Partido PAR. Ze hadden ook 2 zetels. Ja. 1 1 plus restzetel. plus 1 restzetel. Maar PMP had 3, maar 1 restzetel. Ja. We gaan nu naar PAR. Het is alleen maar 1 más 1 restzetel. Pero aquí nanan el desarrollo rondo di PAR durante die 4 anos que atrás de Lomba. Pues ainda não quiere más de PAR. Maar nem bisa dek. Não estava dat die 4 ou que na bij 2. Como também é aqui? Dat heeft me enorm verbaasd, want ik had in gesprek met Gilbert Seintje, de politicoloog. Juist. Die had mij gezegd, maar weet je, ik geloof de peiling niet zo, want PAR heeft een stevige eigen kern, een eigen basis van mensen die altijd al PAR hebben gestemd. Oké. Die gaan niet zomaar overstappen. De cijfers nu laten zien dat dat wel zo is. Een deel van de vaste kern van PAR heeft de PAR verlaten in deze verkiezing. Oké, ja. En dat heeft te maken met de MFK, die zich open heeft gesteld. En zoals Pisas het ook zei, gerichte strategie heeft gevoerd om dat electoraat naar MFK te trekken. En dat is er gelukt. Oké. Hoe en wat, daar heb ik nog geen zicht op. Maar de MFK heeft bewust strategie gevoerd Ja? om te zorgen dat niet hun medestanders naar zich toe komen, want die hebben ze al. Ja, natuurlijk. Maar om te zorgen dat de mensen die standaard eigenlijk tegen MFK zijn, Ook toch voor MFK te winnen. En hoe doe je dat? Dat doe je door mensen te faciliteren. Ja. Door mensen de problemen die ze hebben op te lossen direct. Ja. En of dat dan helemaal wettelijk is en of dat helemaal netjes is, dat remains to be seen. Yes. Maar dat is wel de MFK. Met de MFK kun je zaken doen. Oké, PAR, in caso de PAR, não há voto basalpe, pero toch een leader, asali het derde persoon met de Quincy. meeste stemmen, Quincy. Ja. Ja. Dus toch betekenen, pas op 10 caminda, dan zeggen ze die leider, zij moeten eigenlijk naar de leider kijken. Maar nu, als ik het zeg proba, Quincy, dat is zo'n meeste stemmen dan heb ik Quincy. Ja. Dus eigenlijk, en dan takeren in Quincy toch? Maar Jo. dat is... Nee, wil ik nuanceren. Oké. Kijk, als jij gaat stemmen en je verdiept je niet zo in politiek, maar je gaat wel stemmen. Oké. Op wie stem je dan? Op De de leider. nummer 1 Ja. van de partij. Dat geldt ook voor Pisas. Juist. Dat geldt voor Mimi. Een heleboel mensen stemmen niet op Mimi om Mimi of op Pisas om Pisas. Maar die stemmen, ik stem MFK, ik stem Nationaal of ik stem welke partij dan ook. Je stemt op 1. Dus om te zeggen dat de nummer 1 de populairste is, dat durf ik te betwijfelen. Dat is meer het systeem zoals we het ontworpen hebben. Oké. Die geeft de nummer 1 altijd een voorsprong. Bij de MFK zie je het precies andersom gebeuren. Natuurlijk, de 11.000 stemmen van Pisas, dat zijn mensen die MFK stemmen en het maakt ze niet uit wie er komt. Juist, natuurlijk. Maar MFK heeft nu de hele vreemde situatie dat de numero 2, Javier Silvania, Ahaya 18 mil vota. Dat betekent dat mensen bewust niet zomaar hebben gestemd op MFK, maar bewust hebben gestemd, ik wil die meneer in de positie hebben. En dat is ook uitzonderlijk. Daar kunnen we later nog over hebben hoe dat dan komt. Maar als we dan teruggaan naar Quincy. Quincy heeft de meeste stemmen gehaald omdat de vaste kern van PAR-stemmers gewoon op de nummer 1 stemt. Oké. En Luigi Vanete en Annemarie hebben ook een aantal stemmen gehad, maar dat valt in het niet daarbij. Oké. Ik denk dat de PAR zich wel achter de oren moet krabben hoe dit komt. En Quincy zegt, ik neem geen verantwoordelijkheid voor het verlies. Oké. Ik denk dat hij dat wel zou moeten doen. Oké. Maar dat is persoonlijk.
Oké. Ik denk, als je wint mag je feest vieren, als je verliest moet je naar huis. Oké. Ja. Oké, dan gaan we naar Manpin. Manpin is een combinatie van 2 partijen. Was het slim van Man om met Pin? Persoonlijk denk ik niet. Nee hoor. Ik denk als je 2 partijen houdt, met Suzy aan de pinkant en Giselle aan de mankant, dan had je... En dan een lijstverbinding met elkaar aangaan. Dus wel aparte partij, maar een lijstverbinding. Dan zorg je bij een lijstverbinding zorg je namelijk dat de reststemmen bij jou blijven. Oké. Die tellen namelijk als 1. Juist. En dan moet je onderling uitmaken hoe dat verdeeld wordt. Dat gaat via een vast systeem. Maar ik denk als zij als 2 partijen hadden geopereerd, dat de som van de 2 hoger was geweest dan de stemmen die ze nu gezamenlijk hebben gekregen. Oké. Plus het feit dat ze een probleem krijgen in de Staten, want ze komen met 2 in de Staten. Ja. Dan krijg je 2 kapiteins op het schip. Want Suzy is een hele sterke politica. Ja. Hele sterke vrouw. Die laat zich door niemand het kaas van de brood eten. En ook niet door Giselle. Dus ook de man Pin gaat in die constellatie een probleem vormen. Maar goed, we zullen het zien. Het is in ieder geval wel... Suzy is een echte politica die iedereen, ook Pisas, de les kan lezen. En misschien is dat wel nodig in deze nieuwe verhoudingen. Oké. Dan zitten we naar Manpin. Hebben we Causa Prome. Die van René Rosalia. Deze jaar hebben ze een andere leider. Ze hebben het niet gehaald. Nee, voor de zoveelste keer hebben ze het niet gehaald. Ja, eigenlijk is het niet de eerste En keer. eigenlijk is dat jammer, want kijk, Causa Prome of René Rosalia heeft natuurlijk wel in het kabinet van Schotten, de eerste kabinet. De eerste kabinet van Schotten. Toen ja. was ze met Wiels, toch? Ja, precies. Oké. En hij heeft natuurlijk... Kijk, ze zijn de enige ideologische partij op Curaçao. Oké. Je kan naar alle partijen overspringen als politicus. En dat Ja. doet ook elke politicus. Oké. Maar niet op Causa Prome. Want in Causa Prome moet je echt geloven. Oké. Dat is kijk, alle andere standpunten zijn het wisselbaar. Maar Causa Prome gaat naar onafhankelijkheid. Oké. Eigenwaarde voor de Judi Curaçao. Oké. Respecta nos cultura. En een staatgeleide economie. Bijna Albanees-Russisch, Oké. als ik het lees. Oké. Dat is een bijzondere combinatie. En ik denk dat voor veel mensen dat geen praktische combinatie is om politiek Oké. te bedrijven. Ja. Hè, als je zoveel nadruk op de Judi Curaçao legt... Kijk, en wie is de Judi Curaçao? Is dat de zwart gedomineerde deel van de Judi Curaçao? Want Judi Curaçao heeft alle kleuren. Ja, natuurlijk. En de indruk ontstaat bij René Rosalia, of bij zijn dochter, dat eigenlijk maar één deel van de Curaçaose, de zwarte in dit geval de zwarte Curaçaose De club zwarte is. mensen op Curaçao. Ja, en hoewel ze in hun partijprogramma wel zeggen, iedereen die Hugh Curaçao is, maakt niet uit welke kleur, is Hugh Curaçao. Hè, maar als je bijvoorbeeld zegt bij CU, Ja. wij willen alleen maar CU en daar willen wij alleen maar onze cultuur, dan vergeet je een heleboel Curaçaoënaars. Correcto. Ja. Dus ik denk dat dat een probleem is voor veel Curaçaoënaars. Het is niet praktisch om op die manier politiek te bedrijven. Maar dat is mijn mening. Hè? Ik bedoel, dat is het gevoel wat ik heb. Oké, Dirk, dan lopen we naar Miho Corso. Dat is van Ricardo. Dus aanstaande, gisteren had ze een persconferentie, want ze gaat eigenlijk La Retiratie mis voor de politica. Ja. Had je dat persrelease gevolgd? Ja. En het was het eigenlijk... Weet je, oké. In mijn beleving is Miho Curaçao opgericht als zijflank voor de MFK. Ja. Mocht de MFK geen meerderheid behalen, dan zouden de reststemmen op Miho Curaçao gebruikt kunnen worden om die meerderheid aan MFK te geven. Dat geldt ook voor de stemmen van CAM, hoewel CAM dan nog een iets andere situatie heeft. Maar Miho Curaçao, ja, dat is ook Ricardo heeft campagne gevoerd voor Cooper, is een MFK'er en heeft nu zijn eigen campagne gevoerd, in zijn eigen partij. Nu dat niet gelukt is, gaat hij weer terug naar waar hij vandaan kwam. En dat is logisch. Ja. Want wat heeft hij te zoeken in de politiek als hij niet aan de macht is? Ja. Andere partijen hebben heel veel te zoeken in de politiek, want ze hebben heel veel stemmen en ze moeten in het parlement functioneren. Maar Ricardo, wat heeft hij te zoeken in het parlement? Dat is nieuw, dus gewoon terug. Het is logisch dat hij terug is. Het is geen bekende politicus ook, dus.
Nee, en ook dat. Hij heeft niet een echt gezicht. Ja. Wat ik opvallend vind, is dat het aantal ongeldige stemmen hoger is dan het aantal stemmen wat hij heeft gekregen. Oh. Dat is ook een beetje pijnlijk, vind ik. Ja, ja. Het is mooi dat hij het geprobeerd heeft. Hij had een paar leuke standpunten. Bijvoorbeeld de Caracasbaaiweg dretcheren. Ja. En dan bedoel ik ook echt al die files. Nou, ik heb Ja. ooit aan het eind van de Caracasbaai gewoond. Oké. Je zou willen dat Ja. de politiek Dus eigenlijk... het probleem van file en infrastructuur zou aanpakken. Je mag hopen dat de MFK dat gaat doen. En als je dan een weg door de zoutpannen gaat leggen richting Mambo, Bapor Kibra, ja, dan heb je natuurlijk een andere oppositie, de natuur zul je dan moeten. En dat is een beetje de angst die mensen hebben, hè, dat de economische ontwikkeling een voorsprong krijgt op het behoud van natuur. En we hebben allebei nodig Ja, om natuurlijk. ons eiland levend te houden. Oké, dan komen we bij Cam. Ja. Cam had het ook niet behaald, maar het was ook... Die jonge man Rachel had gejoind, maar het ging toch Nee, niet. Jason Vulling, Jason Vulling? die lijsttrekker is geworden. Ja, ik ken hem en het is een hele aardige jongen. En ik heb hem een paar keer geïnterviewd. Maar niemand kent hem. Ja. Lo Martinez heeft natuurlijk een enorme steun in de wijken. Ja. Heeft hij ook zijn zetel aan te danken, maar die is nu afgevallen. En Jason Vulling heeft dat aan moeten vullen. En wat ik zo jammer vind van Jason, terwijl ik hem ken als een hele goede debater, in de televisiedebatten is hij onzichtbaar gebleven. In het televisiedebat wat we met Jeroen Pauw hebben georganiseerd op Tele Curaçao, was hij, net als de MFK trouwens, want die is in geen enkel debat geweest. En dus dan, als je als politicus een debat weigert of niet bent, dan zeg je eigenlijk tegen het volk, mijn standpunt, je zoekt het zelf maar uit. En dat is een beetje het probleem van Cam geweest. En ik denk dat dat is afgestraft. Oké, maar porta een impression que porta el líder acá será? Misschien? Dat is natuurlijk, kijk, hij is natuurlijk afgetreden, maar hij was wel Cam. Ja. En als hij dan niet meedoet en je hebt een plaatsvervanger daarvoor in de plaats, dan heb je de stemmen, de solidariteitsstemmen van de mensen die Lo supporten, die heb je. Maar dat is niet genoeg voor één zetel, voor het behoud van één zetel. Kijk, ik denk dat de staat van dienst en eventuele strafbaarheid van een kandidaat niet per se negatief is voor iemand in de politiek. Want we stemmen we hebben op Schotten gestemd, terwijl we wisten dat er iets aan de hand was. We hebben op meerdere politica. Dat is niet per se. Daar kun je ook van afvragen, waarom is dat dan niet? Ja. Maar Lo was natuurlijk enorm populair en hij heeft zijn verdachtmaking omgebouwd in het is een politiek proces. Nou ja, daar heb je mensen die dat geloven en die daar achter gaan. Dus ja, dan haal je toch nog zetels. Of stemmen, sorry. Oké. En de laatste partij is Trabajo van Curaçao. Dit is eigenlijk... Ja. Wat moet ik daarvan zeggen? Ik vond ze ook weer in deze campagne... Kijk, die mensen hebben geen geld voor campagne voeren. Ja. In tegenstelling tot de MFK die een enorm budget had. Ja. En PAR en Nationaal hebben een klein beetje budget. Ja. Dus wat je ziet is dat die hele kleine partijen... die zijn in hun kleine kring om zich heen populair. Daar halen ze ook hun stemmen bij. Maar waar was de stem van Kalmes in deze campagne? Ik heb hem nauwelijks gehoord. Dus als je als kiezer zegt, als je niet van Trabajo Curaçao bent, maar je staat in het stemhokje en je doet het formulier open, dan ga je niet op Trabajo Curaçao stemmen, want je kent ze niet. En dat geldt ook voor Jason Vulling van Cam, je kent ze niet. Maar vorige verkiezingen hadden ze wel toch één? Ze hebben 1 stem gehaald via een afsplitsing. Was dat daarvoor? Of? Nou, dat weet ik eigenlijk niet meer precies. Want de vorige keer hadden ze afgesplitst van PIN en naar Trabajo van Curaçao. Ja. Dus, vorig jaar, 4 jaar geleden. 4 jaar geleden. Ja. Maar hebben ze toen die zetel op eigen kracht gehaald? Dat weet ik niet meer, hoor. Ik denk ook niet, want ze hadden ook die dingen met die jongen die ze hadden doodgeschoten. Ja. Dus eigenlijk... Het is natuurlijk wel zo, als je als politieke partij nieuw bent, heb je meer exposure dan als je al een termijn van 4 jaar hebt gevolgd. Ja. Dus misschien heeft dat ook wel invloed gehad op de populariteit van Kalmes. Dus dan hadden we gehad, Dirk. Ik explica é assunto que o ministro quer 2 carteiras. Misschien kunt u even kort uitleggen over 2 ministeries die misschien Silvana wil hebben. Ja, nou ja, kijk,
Kijk, waarom heb je een minister nodig om een ministerie te leiden? Als je ervan uitgaat dat je 2 ministeries kan leiden, is het blijkbaar een part-time baan, ministerschap. Oké. En dat wil ik niet geloven. Ik denk als je serieus werk maakt van de problemen die er bijvoorbeeld in de gezondheidszorg zijn, maar ook de problemen die er zijn met de overheidsschuld. Dat zijn 2 verschillende ministeries. Dat vergt een dedicatie, Ja? een dedication, die onhende. Oké. Que por dar su atención completamente naar un ministerio. Oké. Dat is mijn overtuiging. Ja, oké. Sylvania heeft zelfs 3 ministeries gehad. Neem je dan de politiek nog serieus? Ja, Of het oké. bestuur nog serieus? Ik vind van niet. Ik denk dat je... maar ik snap Sylvania, want als minister van Financiën heeft hij de sleutel van het geld. Maar kan die verder zich niet profileren? Want ja, hij kan alleen maar ja of nee zeggen tegen geld. Als minister van Gezondheidszorg kan hij zich profileren met het beleid op gezondheidszorg. Ja, Dus oké. ik snap Sylvania, maar ik vind als je de politiek serieus neemt, dan heeft elk ministerie zijn eigen minister, zodat hij Oké. compleet kan richten op de zaken van zijn ministeries of haar ministerie. Oké. Oké. Te keren dat met Dick, het was eigenlijk een plezier, want het is de tijd. We hebben nu zitten met de tijd. De commentaar zijn helemaal goed hier zo, tegenover u. Irene, Irene, het is iemand die met de live is aan het pesten. Ik weet niet de heleboel commentaar, maar mevrouw Irene Mathilde, als je niks hebt te doen, zoek er iets. Ik weet niet van waar je komt, wie je bent. Alsjeblieft, als je niks hebt te doen, er zijn veel andere dingen die je kunt volgen. Is er nog tijd voor 1 dingetje? Ja, doe maar. Ja, dat ik eigenlijk nog even hebben over de nummer 2, Sylvania, die is 8.000 vota. Ja? Pik Pisas heeft namelijk gezegd, kijk, wat er nu gaande is nummer 1 heeft 11.000, nummer 2 heeft 18.000. En ze zeggen van elkaar, Sylvania zegt, nee, mita respeta, minister. Aha. En andersom ook. Ik geloof dat. Maar het punt is, Pisas heeft voor de verkiezingen gezegd dat hij niet gelooft dat Sylvania meer stemmen gaat halen. Oké. Dus dat betekent dat Pisas toch bij de uitslag dacht, hey, dit is pijnlijk. Ja, eigenlijk wel. Want die verschil is ook veel groot, hè? Heel Het groot. is van niet 100 2 naar 200. zetels. Het is 2 zetels. Dus wat gaan we krijgen de komende weken? Ik denk dat de komende weken in de formatie van het kabinet zal de MFK nog steeds een eenheid uitstralen. Maar dit vraagt om problemen. Ja. Want wat doet Sylvania om zijn winst te cashen? 2 ministeries Ja, eisen. dat is het eigenlijk. Dat wou we eigenlijk vragen. Want Precies. ze heeft de macht van 18.000. Ze heeft 18.000 stemmen. En nu zegt ze dat ze 2 ministeries wou. Dat is gewoon de eis en de MFK kan dat niet weigeren. Want hij heeft 18.000. Ja, Stel je voor dat hij zegt op een gegeven moment, ik stap eruit. ja. Dan is de MFK dood. Ja, Bij wijze van eigenlijk spreken. wel. Hè, dus hij heeft een enorme macht. Dat worden 2 ministeries. Komt er een moment dat hij zegt, ik wil eigenlijk premier van dit land worden? En dat moet ook worden. De Kan het zijn? kiezer is eigenlijk duidelijk. Hoewel de kiezer natuurlijk een parlement stemt en geen regering. Hè, is zoveel stemmen voor 1 persoon, dat vraagt eigenlijk om een premierschap. En ik denk dat de persoon Sylvania ook iemand is die de status en het aanzien wil hebben van het hoogste ambt van dit land. Oké. Aan de andere kant, hij kan op financiën en ook op gezondheidszorg zich beter profileren. Juist, ja. En hij moet ook denken over 4 jaar, hoe gaan we verder? Dus wellicht in die afweging gaat hij zich stilhouden. Maar ik ben bang dat in deze 4 jaar dit onderwerp nog een keer terugkomt. Oké, maar met 2 ministeries zorgt hij dat 1 persoon minder in het parlement komt en dat u ruzie veroorzaken in een eigen partij. Ja, Dat klopt. Ja. Maar moet je die afweging op die manier maken? Hey, luister, meneer, senhora Irene Bossa. Nós está live, me tá lagado porque os cubo tá. Então me espera que Nanta vai atender Kubo de een andere manier. Nataland, goedemiddag. Sylvania heeft aangewezen erg trouw te blijven aan Pik Pisas. Hij zei dat hij nooit de stoel van Pik zal oplossen. Geloof ik dat?
Nou, Want ik- dat u dat nu zegt, vind ik logisch. Ja. Want de partij moet nu eenheid uitstralen. Er moet nog een kabinet gevormd worden. Dus die MFK moet nu laten zien aan het volk... jullie hebben ons gekozen en wij gaan deze klus klaren. Maar in het politieke debat is er geen debat meer met de oppositie... of met een coalitiepartij. Dat is niet nodig. Oké. Dus je kunt de energie op jezelf richten. En wat krijg je vaak? In die ene club gaan mensen opstaan... ik ben het er niet mee eens. De grote club zegt, hou je stil. Oké. Ik stap uit de partij. Er kunnen allemaal zaken... En dat kan ook voor Sylvania zijn. Als Sylvania niet krijgt wat hij wil... dan is hij heel machtig binnen de MFK. Oké. En dan komt de strijd met Pissos. Ik zeg niet dat het gebeurt... Het kan gebeuren. maar het kan wel gebeuren. Oké. Dick, met agradecer Bumbia, maar wat het junto conos. In deze programma heb ik geleerd hoe jullie mensen pesten. Ay, alsjeblieft, mevrouw Irene, jij bent aan het pesten. Je bent bezig aan vader heen de kubo kosten. Alsjeblieft, doe iets anders. No se la geta kinandek, hobi danki umbia hamas kubo dat umbia mas junto conos. Nós seguimos monitorar a situação para o futuro, então nós Seguro. vamos comportar lubo por bini, mas é importante enviar para a Luna para nós analisar como a governação está indo, portanto, o que também seguir parte de formação, como também seguir que sei, na teoria, nós está a conta banda. Kodjoske met de Ok, danke Dick. Assim que também nós podemos concluir o programa de ave de março 25 de março de ano 2025. A muita gente não liga, então tem pavo ave, simplesmente Antonieta botou um junto conosco. Mas anco just que, ora nós trabalhamos com mais de simplesmente Antonieta.